Vincent van Lid, Steven Nonnekes, Vincent van der Sijpen, Imar Lindenberg, Lucio Ankelovski, Joris Schermijn, Jan Nico, Niklas David Boa, Nico Kamphuis en Noah Edelstein. Dat zijn de heren. De laatste hebben we heel snel naar Niklas David Boa. Snel genoeg voor de eerste tijd. Jasper van Buren, Schermijn, 25-3 en 90. Dat is de snelste tijd tot nu toe. De tweede tijd is voor Jeboa en de derde tijd voor Angelovski. Dat is dan de voorlopige uitslag van serie nummer 7.